Drachtster Boys spelen je het thuis in WHC. Bij winst sluit Drachtster Boys aan bij de middenmoot. Bij verlies dreig je de degradatieplakken. Een verslag van Frederik Wijma. Drachtster Boys spelen hier in het wiet en dit is direct al een hele grote kans voor Willem de Jong. De eerste minuut van grote aanstaan en die bal verdwijnt maar krijgt Jonk de goal. Het is een taaie wedstrijd voor beide ploegen. En de grootste mogelijkheid is hier voor Kevin Olaria van WHC. Maar daar is het balverlies en de hele vlotte omschakeling van Drachtster Boys. En daar komt dan Kevin Bakels, die kent de 16 in, die ziet de vrije man. En daar is dan de goal van Sikko Bauer. In stee van de afterstaan, dus de voorsprong voor Drachtster Boys. Na goed 34 minuten. In de tweede helft weer een grote mogelijkheid voor Kevin Olaria. Maar die had het vizier gelukkig van de Drachtsters hier net op scherp. En dus blijft het spannend. Rond de 80ste minuut. Deze mooie paas die komt dan bij Kevin Bakels. En die kan het zelf aanmeidje. En dit liep het dan de beslissing. 2-0 in de 80ste minuut. Kevin Bakels. In de 84ste minuut wordt het nog mooier. Want het is Willem de Jong die pakt wordt door keeper Jasper Kuiper. En dat betekent voor de keeper een gele print. En voor Willem de Jong de penalty. En die zit er keurig in. Drachtster Boys doet hele goede zaken en wint met 3-0.